In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de APVO. Die is het niet eens met een brief die de minister van Financiën heeft gestuurd. Het gaat allemaal om de actie die werknemers van de ontvanger in het WTC vorige week zijn begonnen. Ze wilden niet werken op sommige plekken waar de schimmel veel aan het toenemen was en ze dus de hele tijd 8 uur per dag in de schimmel moesten werken. Dat is weer een gevolg van de airco's die niet functioneren. Maar de minister van Financiën heeft laten weten dat er sprake is van ongeoorloofd verzuim. En zegt dat de mensen die hun werk hebben neergelegd de komende 3 maanden niet in aanmerking komen voor betaling van overwerk. De APVO noemt die reactie een bedreiging, zo zegt Gregory Wilson vandaag in de Extra. Keith Carlo betreurt actie politie. Er is veel opgetreden door de politie tijdens carnaval. Dit in het kader van Zero Tolerance. Maar er was 1 moment afgelopen weekend waarbij de politie totaal geen oog had voor de gevolgen van hun actie om iemand te arresteren. De commotie die daardoor ontstond, de vervelende situatie, het geweld dat daardoor losbarstte, kwam heel dicht bij een kind van een jaar of 3. En daar had de politie op moeten letten, zo zegt de pleitbezorger van kinderrechten Keith Carlo. Hij doet een oproep aan de minister van Justitie om zich over deze zaak uit te spreken. Later in deze uitzending hebben we een uitgebreid interview met Keith Carlo hierover. Meer bedrijven hebben interesse. Waar gaat het over? Over de raffinaderij. Er is vanaf mei een bedrijf dat in de raffinaderij gaat trekken. Dan hebben we het over de Global Oil Management Group, die dan gaat beginnen met het verwerken van asfalt. Dat moet worden geëxporteerd naar Amerika en een deel blijft ook op Curaçao. Global Oil is enthousiast om te beginnen en laat vandaag een Extra weten dat ze hebben begrepen dat meer bedrijven willen intrekken in de raffinaderij. Dan zal het dus niet gaan om een volledige overname, maar gebruik maken van verschillende installaties die nog op de raffinaderijterrein staan. Dat is volgens Global Oil de weg die gewandeld moet worden. Mocht er daarnaast nog een grote overkoepelende organisatie de hele raffinaderij overnemen, dan kunnen daar gesprekken over worden gevoerd met de overheid. Kenny Jansen staat niet boven de wet. Dat zegt de advocaat Bertie Braam. Hij beseft dat de bekende honkballer niet boven de wet staat. Het gaat allemaal nog om die discussie die afgelopen zondag plaatsvond. Bij controle van de trailer van de groep Alegria, die was gehuurd door Kenny Jansen, zei de politie dat hij niet voldeed en niet mocht deelnemen aan de carnavalsoptocht. Gevolg was een enorme vertraging en Kenny Jansen heeft zich bij verschillende media uitgesproken. Hij zegt dat er een geheime agenda is om hem te treffen. Dezelfde trailer heeft wel bij de kindercarnaval en de tienerparade meegedaan. Dus waarom bij hem zo'n zware controle? Als alle trailers zo zwaar gecontroleerd zouden worden, was er helemaal geen carnaval. Al dus Jansen. Zijn advocaat Bertie Braam laat weten dat Kenny Jansen niet de indruk heeft willen wekken dat hij boven de wet staat of dat hij een bedreiging heeft geuit. Het is een Joekorsau die van zijn land houdt en goed wil doen voor Curaçao, maar wel benadrukt dat er iets vreemds aan de hand is geweest bij die controle. Aldus Braam. Zorgen over loslopende koeien, totaal ander onderwerp, maar de parlementariër Elvin Gerard, die heeft aandacht gevraagd voor de problemen die loslopende koeien veroorzaken op de vlakte van Hato. Ze eten gewassen op van landbouwers en dat kan ernstige consequenties hebben. Mocht dat zover komen, dan moet het Openbaar Ministerie dat oplossen. Aldus Gerard, die vooral wil dat er geen sprake is van enerzijds loslopende koeien en anderzijds schade aan de gewassen van landbouwers aldaar. Dan zijn er verschillende aanhoudingen tijdens carnaval verricht. U ziet op deze foto dat de politie op dinsdagavond veel moest ingrijpen. Het gaat veelal om jongeren die zich niet goed hebben gedragen ten opzichte van de politie. Geen respect aan het uniform hebben gegeven, om het maar zo te noemen. Ze hebben instructies genegeerd, ze hebben agenten beledigd. En dat heeft ertoe geleid dat sommigen zijn opgepakt. Daarbij gaat het ook nog om bezit van verboden middelen. Dus er is een hele lijst aan onderwerpen. De politie moet nog de precieze cijfers bekendmaken, maar Extra kon al verschillende arrestaties op beeld vastleggen. En dan gaan we naar het mooiste gedeelte
Want de Carnaval di Despedida, de afscheidsoptocht Despedida di Gran Marcia, afgelopen dinsdagavond was een mooi afscheid van carnaval. Kijk naar de volgende compilatie. En dan gaan we nu even over naar de break. Zijn we zo bij u terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Mix Concrete. Na ano 2009, para minha Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wagnos Awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de Ready Mix Batching Plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dengan mixer de a planta e não dengan truck. Mooi nieuws voor de voetballiefhebbers op Curaçao en zeker die van de regerend landskampioen Feyenoord. Want Feyenoord begint een soccercamp van 8 tot 12 juli, dus in de zomervakantie, komt het Feyenoord Soccerkamp naar Curaçao toe. Dat is een exclusief voetbalkamp waarbij jonge talenten een unieke kans krijgen om te trainen onder begeleiding van professionele spelers en trainers van Feyenoord. Er zullen intensieve trainingssessies worden gehouden die de filosofie van Feyenoord en waarden van Feyenoord bevatten om het spel te verbeteren. Voor jonge voetballiefhebbers natuurlijk een hele mooie gelegenheid. Kosten zijn 475 gulden, maar er komen wel enkele grote spelers van Feyenoord naar Curaçao om de spelers te begeleiden. Zoals Lucharel Geertruida, Quinten Timber en Quilinci Hartman, allemaal spelers van het eerste van Feyenoord met roots op Curaçao. Zij zullen tijdens het kamp hun ervaringen en technieken delen met de jonge spelers. Het Feyenoordkamp vindt plaats bij het stadion van Supt. Dan gaan we naar Aruba, want daar is een ex-gevolmachtigde minister gearresteerd. Dat gaat om Guilfred Bessaril, ik moet het goed zeggen. Guilfred Bessaril, die was van 2018 tot 2021 gevolmachtigde minister van Aruba in Nederland. En hij wordt verdacht van het jarenlang verrichten van privéuitgaven op kosten van het Aruba-huis in Den Haag. Parlementariërs van de partij AVP hadden vorig jaar aangifte gedaan. Zij vinden dat het Openbaar Ministerie veel te veel kijkt naar wat er mis is bij AVP-politici. Nu gaat het om een MEP-politicus, MEP van de minister-president van Aruba, Evelyn Wever-Kroes. Bessaril zelf, zegt zijn advocaat tegen 24 Hora, u ziet deze video, laat weten dat hij vol vertrouwen is. Hij heeft een verklaring afgelegd, hij zit nog vast, maar hij is vol vertrouwen over een goede afloop van de zaak. In deze zaak werd in januari de directeur van het Aruba-huis al aangehouden, Glenn Ding. Hij is ondervraagd en weer op vrije voeten gelaten. Oké, dan gaan we naar die video van Keith Carlo, waar ik het al eerder over had. Hij legt uit, en u ziet in dit interview ook beelden van de video, dat er iets mis is gegaan. We vroegen hem hoe hij carnaval heeft beleefd en dat was niet positief. Nou, Oscar, met walging en verbitterd heb ik kennis genomen, heb waar kunnen nemen, buiten proportioneel politiegeweld, gedrag. Ja. En dat is heel duidelijk zichtbaar in een video die ook rondgaat. In de video zien we dat heel duidelijk, dat een kind, een peuter, amper 3 jaar, schat ik in, 4 jaar,
zit te kijken hoe zijn ouders waarschijnlijk buitengewoon disproportioneel aangepakt worden door agenten op straat. Ja. Die mandaat hebben om op te treden. Overigens hebben ze dat ook van tevoren gewaarschuwd. Dus het publiek was gewaarschuwd. Dat ze zich moeten Ja, gedragen. dat ze zich moeten gedragen en respect moeten tonen. Maar het moment van optreden zie je dat er geen aandacht is voor zo'n kind op een stoel die bijna doodgedrukt is op die stoel. Niemand zag dat daar een peuter, ja, een klein kind, een mens met rechten, midden in een conflict situatie van geweld, buitensporig geweld van troepen van de overheid gewapend om een conflict. En de politie had daar iets aan moeten doen voordat ze het uit de hand liep. Hadden moeten iets doen en daar had het gewoon geïnstrueerd op moeten zijn, want er wordt vaker gezegd in deze dagen let op rechten van mensen, maar ook van kinderen op straat. Want het zijn mensen met rechten die niet altijd doorhebben en kunnen overzien wat er gebeurt. Want het kind had al lang weg moeten zijn. Maar ja, die bleef vast. Ja, maar die begrijpen het. Het moment dat zo'n stoel bijna omvergeworpen wordt, dan gaat er iets bij zo'n kind werken. Gelukkig zie je dat zo'n intelligent kind is. En dan stapt hij van de stoel af. Maar wat zie je wat zo'n kind doet? Die blijft daar staan. Ja. Die blijft daar staan. Ja, want die weet niet wat er aan Ja, maar gebeurt. die laat zijn ouders ook niet in de steek. Die zit er iets gebeuren. Dus die ervaart op dat moment een buitengewoon traumatisch gedrag. En ik roep op aan het ministerie van Justitie. Zet je mensen van slachtofferhulp in. Voor deze kinderen die dit hebben waargenomen. Zo'n kind heeft recht op crisisopvang. Heeft trauma opgelopen. En laat dit niet meer gebeuren. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer. Ik hoop u ook. Een hele fijne dag. Als woensdag vandaag. Kwaresma is begonnen. Maak er iets moois van. Tot morgen. Dag.